Wie bent een team geweest dat om zo volle mensen staan, hè? Ja, het is wisselijk hoeveel mensen hier in plotseling op kan. De laatste 4 minuten ben er een hoop mensen bij komen. Het brandt al even, dus wat er nou nog van hoe zo is, hè, dat is natuurlijk ondervraagd. De bron als het uitbreekt en voordat de brandweer komt, ja, er zit dan wel heel wat tijd tussen. Dus ja, in je tussentijd kan het boel al heel opbouwen hebben. Wordt het nog lang? Nou, ik hoop het net, dat ze eraan komen, maar ik mag het natuurlijk het scenario zijn echt meidje. Dus er komt naast even een acteur die speelt te bewennen. Dus ja, vanaf dat moment begint het hele scenario te draaien. Ik ben Jurien de Boer. En Jurien, waar heet die heid dan? Pieter de Boer. En je heid is bij de brandweer? Ja. En is dat leuk dat een heid had die bij de brandweer is? Jawel. Het speelt wel vertrouwder, zeg maar, wat de brandweer betreft. Is het streng dus dan? Nee, dat net, maar je wel, zeg maar, je lijkt wel uit wat het gevaar is van brand. Dus ja. Nou, je heid bij de brandweer. Als toen wat groter was, zit er gewoon eens toe bij de brandweer, hoor. Ik wil super graag bij de brandweer. Hoe ken je dat nou? Dat weet ik net, het lijkt me niet zo leuk. Wat is er leuk om? Ja, de brand blussen. En mensen kunnen helpen. Dus de brandweer van de Westreen had een toekomstig Nederland. Ja. Had hij al op, jong? Nee, dat mag je nog net. 18. 18? Ja. Nou, maar ik kan toch vast wel zeggen, ik kom eraan. Ja. Nou, bedankt. Ja. Even praten wordt leuk. Ja. Doeg. Doeg. Ik heb brand. Ik ben een ei ontbakken, want ik zit mijn keuken in de brand. Het adres is Tjerkenstraat 22 in Kalmersweg. Mijn naam is Hendrik Plasma. Maar er zit een keuken in de brand en mijn zoon is ook erop gaan. Met mijn vrouw zit ook boven. Ik zit te wachten en kom er haast, want ik maak nog een oormeidje, ja, want je zit naar binnen. We komen snel te plaatsen, maar er is geen vuur te zien. Alleen onder die boom, daar staat een man of 10. Gaan een kijkje nemen en Jean neemt die gilt heel luid. Mijn kant zit in die bommen, maar we halen ze wel uit. We zijn bij de brandweer blij. 114! Inpakken! En wij maken het nou opstaan gewoon naar waar is die aan? Maasje, op school, bij de container. En natuurlijk ik ook vreed nog een keer goed evalueren bij de stapsteen. Maar uiteindelijk besluiten we eigenlijk een mandje te doen. Maar een gezamenlijke bijeenkomst bij alle inwoners en bedrijven welkom binnen in de Trijdorp. Nou, dat weer tot zover. Graag tot maandje. Zit je aan het stuur? Verrassend dichtbij. RTV